Alléluia. Maman Wivine, nous connaissons Maman Wivine. We kennen mama Wivine. Par le chant. Door het gezang. Elle chante bien. Zij zingt goed. Alléluia. Amen. Daarom moet u de spirituele ogen hebben. Lorsque moi je regardais cette femme, toen ik naar deze vrouw keek, j'ai trouvé une autre grâce en elle. Ik zag een andere genade in haar. Alors j'aimerais qu'elle puisse parler de la part du Seigneur. Ik wil dat zij spreekt in de naam van de Heer. Nous allons l'écouter. We zullen naar haar luisteren. Et nous prions que le Seigneur nous parle à travers. En we bidden dat de Heer ons spreekt door haar. Est-ce que nous pouvons recevoir cette parole par les Shalom, peuple de Dieu. Shalom. Shalom, peuple de Dieu. Shalom. Dat wij even het koude Nous weghalen. sommes dans la maison de l'Éternel. We zijn in het huis van de Heer. Tous en essaim, amen. Amen. Vol vreugde J'aimerais zijn. que... Pardon, je vais aller doucement. Excuse-moi. Geen probleem. Pas de Je probleem. vais m'habituer. Ik zal me niet geen Ok. probleem. J'aimerais que chacun de nous puisse prier pour la parole. Ik wil dat ieder van ons bidt voor het woord. La parole entre les mains de l'Éternel. En laten we het woord in de handen van God laten. Comme le pasteur vient de le dire. Zoals de pastoor het zei. Parole oyo yomoko bondela pona yango. Bid voor het woord. Oyo za na kosa nzamba salela yo. Wat je wilt dat God voor jou doet. Bondela yomoko nzambe wana amimonisa travers. En dat God zich laat zien door zijn woord. Amen. Amen. Prions. We bidden. Amen. Amen. Hein? Amen. Je vous prie de vous asseoir. We mogen zitten. Bien aimé, aujourd'hui, lorsque j'ai quitté ma maison, Vandaag toen ik mijn huis verliet, je me suis réveillé. ik werd wakker. En ik vroeg aan God, spreek me. Même si zelfs als ik degene ben die zal prediken, spreek me. Parce qu'à ce moment, je passe des moments difficiles. Want ik ga door moeilijke momenten. Je venais de perdre ma maman. Ik heb mijn moeder verloren. Et maintenant, il y a ma grande sœur qui est hospitalisée. En nu is mijn oudste zus opgenomen. Je sais que le diable est risé. Ik weet dat de duivel heel sluw is. Hij komt altijd ontmoediging zetten, zodat jij u zwakker maakt. Alors, bien aimé, nous en tant que chrétiens, nous avons une habitude mongo. Mijn geliefde, wij als christenen hebben een gewoonte. Nous les chrétiens. Wij christenen. Nous avons un verbe mongo qu'on utilise souvent. Er is een werkwoord die wij graag gebruiken. Pour nous, voor ons, verbe wana tellement que tu utiliseras souvent. Het is een werkwoord die wij zo vaak gebruiken. Het is voor ons te maken zodat we in het koninkrijk kunnen geraken. Le verbe en question. Het werkwoord is. Le verbe prier. Het is het werkwoord bidden. Ce n'est pas mauvais de prier. Het is niet slecht om te bidden. C'est vraiment très important. Het is echt heel belangrijk. Mais tu peux savoir que verbe wana pour s'accomplir. Wij vergeten dat zodat uw werkwoord uitkomt. Il faut étambola de pair na verbe musus. Het moet samen gaan met een ander werkwoord. Il faut étambola vraiment elongo. Het moet echt samen gaan met een ander werkwoord. Okoki kolongola verbe wana musus te oti kala kaka na prier. Je kan niet die andere werkwoord weghalen en enkel blijven met het bidden. Je souligne. Ik onderlijn. Prière is très important. Het gebed is heel belangrijk. Ik kom jou gewoon zeggen. We moeten het werkwoord bidden samenbrengen met een ander werkwoord die wij christenen in onze gemeentes, in ons huizen, in ons leven, deze werkwoord is heel zelden. En het werkwoord dat ik over spreek is het thema van vandaag. Avant de lire la parole, je vais d'abord remercier l'homme de Dieu. Voordat we het woord lezen, ik wil eerst de dienaar van God bedanken. Pour la confiance. Voor het vertrouwen.
Et je vais remercier le Seigneur pour la grâce. En ik wil de Heer ook bedanken voor het genade. Je remercie aussi mon bonheur, mon mari. En ik bedank ook mijn man pour l'accord. Voor de toestemming. Niet était son accord, de rien téléma. Als het niet met zijn toestemming was, ging ik niet hier staan. Qu'il a dit oui. Het is omdat hij ja heeft gezegd. Merci mon cœur. Dank u wel. Alors, le verbe en question. Het werkwoord is. On a vite ouvrir nos Bibles dans. We zullen ons Bijbel open doen in Psalm 111. Psalm 111. Psalm 111. 10. Psalm 111. Psalm 111, 10. Degene die het gevonden heeft, mag het lezen. Psalm 111, verset 10. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine, sa gloire subsiste à jamais. Amen. Papa, vous pouvez encore reprendre, s'il vous plaît. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine, sa gloire subsiste à jamais. Amen. Amen. Et le sujet du jour, Esalie. Het thema vandaag is. La crainte de mettez-vous s'il vous plaît. Jullie mogen zitten. La crainte de l'Éternel est la clé qui ouvre le porte de bénédiction. De vrees van de Heer is de sleutel die de deur opent voor alle zegen. La crainte de l'Éternel, het vrees van de Heer, est la clé is de sleutel qui ouvre le porte de bénédiction. Die de deuren van de zegeningen openen. Donc, Kobanga Nzambe, het vrezen van God, ezali fongola, is de sleutel, o ezali ko fongola bikuke, die alle deuren ya ba bénédiction, van alle zegenen opent. Beaucoup parmi nous, velen onder ons, étant que chrétiens, als christenen, la crainte de l'Éternel, als we spreken over het vrezen van God, velen hadden zich weg. Omdat ik geen dief ben, ik ben geen heks, ik ben geen hoer. Voor ons, de grote zonden hebben wij weggedaan. Wij vrezen God, zeggen we. Dan bidden we. We bidden. Le pasteur vient de nous parler ici. De pasteur sprak ons hier pendant la modération. Tijdens het modereren. Maman pasteur vient de dire. Onze mama pasteur zei il faut prier. We moeten bidden. Bien aimé, nous pouvons prier. Mijn geliefde, we kunnen bidden. Jeûner. Vasten. Sans la crainte de l'Éternel. Zonder het vrezen van de Heer. Tout est nul. Alles is voor niets. Alors nul. Niets maar niets. Je kan zelf de dienaars van God als leugenaars zien. Oh, mijn probleem hier. Ik heb dienaars van God geroepen. Ils ont prié. Zij hebben gebeden. Ik heb het offers gegeven. Pastoors hebben gebeden. Maar het gaat niet weg. Mijn geliefde. Bekijk jezelf. Misschien ben jij geen dief. Je bent geen heks. Je bidt veel. Maar waarom duurt deze zegening eigenlijk? Waarom komt het niet? Een dienaar van God komt en doet wat hij zal moeten doen. Hij heeft gebeden. Jij kunt ook gaan vasten en bidden. Jij hebt gevast. Je bent zelfs afgevallen. Je zei nee. De Bijbel zegt hou van elkaar. Als ik het goede doe, God zal iets doen in mijn deel. Mijn geliefde, al dat allemaal. Als er geen vrees is van God. Là je précise. D'associer. En ik zeg hier om samen te zetten. La prière. Het gebed. Et la crainte. En het vrezen van de Heer. Je suis venu pour vous dire d'associer. Ik zeg tegen u, ik kom om het samen te brengen. Et non d'enlever. En niet om het weg te halen. Voilà. Prions beaucoup. Veel bidden, heel veel bidden. Et craignons le Seigneur. En vrees de Heer. C'est très important. Het is heel belangrijk, mijn geliefde. Là, nous minimisons les petites choses, les petits détails. Wij kijken niet naar de kleine details. De heel kleine details. Het is het ja wacht dat iemand zegt van jij bent een heks om te zeggen van dat is een zonde.
Maar het zijn in heel kleine details. Je peux donner l'exemple. Ik zal een voorbeeld geven. Oza maman. Je bent een mama. C'est une sœur en fait. Nazakina de comment kaza mon cabinet église. Het was een zuster. Awuti musala zo zonga ndako. Ze komt van het werk en gaat naar huis. En hij zegt mama, nee, non, ik herinner me mama. En hij zegt, mama, hoe gaat het? Zegt nee, ik ga naar een reunies voor mama's. Oh, je kom ik aan ndako siko. Ik zeg, maar je bent juist aangekomen. Dat is ook in de herinner me mama. Maar ja, nee, ik heb samenkomst van mama's. Maar toen je, o cela beni papa. En ik vroeg, heb je al gekocht voor uw man? Ah, c'est débrouillé. Ah, die zal zich wel zal iets vinden. Maintenant, on a que des pots et comme déjà. Maar ik moet gaan, want het uur is al voorbij. Pas détail you want net tu vas na pesi. Dat is gewoon een kleine detail zoals ik heb gegeven. Azo kendeko bondela. Zij gaat bidden. Azo kendeko sambela. Zij gaat bidden. Kuna abongisite. Maar daar is het niet juist gedaan, in orde gedaan. Mais abosa di keza lisumu. Maar ze is vergeten dat ook een zonde is. Ja, zo zela ba bingen doki. Zij wacht dat iemand haar als een heks benoemt. Maintenant musa zo ela likambo moko boye. Misschien is ze aan het huilen voor iets. Resolution na ngo ezo sala mati. En er is geen oplossing daarvoor. Mais bere wana ya mike wana. Maar die kleine fouten die ze maakt. Abosa ni amo. Zij is het vergeten. Misschien is zij de kerk aan het beschuldigen. Misschien is zij dienaars aan het beschuldigen. Maar jij de kleine details. Op een dag. Ik ontving een dienaar van God in huis. God had mij gezegend met een man die heel met zijn handen kan werken. Bien aimé, j'étais enseigné et j'avais mal. Ik had heel veel pijn. Papa est na musala nzambe bavandi. Mijn man kwam met de andere dienaar van God. Ngai na die rol na ngai. Ik ken mijn rol en ik moet mijn man ontvangen. Servir à manger. Ik geef die eten. En attendant na weli nini bassin machine ya makolo na tina. En ondertussen was ik bezig met zijn voeten te wassen. Bizarrement, l'homme de Dieu Zoloba. En de dienaar van God zegt. Makambo ezalaka. Deze bestaat nog. Makambo ezalaka. Deze bestaat nog. Ik heb was aan het gegeven zodat hij zijn handen kon wassen. Ah, tot vandaag zitten we daar nog altijd. Maar zijn vrouw in de kerk doet haar. Zelf als hij niet werkt in de kerk. Maar omdat zij gelooft in God. Zij is een christen. Is zij aan toe wat zij heeft gelezen in de Bijbel. Zij is vergeten dat dat ook een zonde wordt geteld. Ça fait très mal. Het doet echt pijn. Comment on que te zien dat wij christenen, wij gelovigen, we lopen snel en veroordelen snel dienaars van God. Wij veroordelen heel snel gemeenschappen. Ah, die gemeenschap, als je gaat, op het einde gaan ze altijd profetiseren. Mijn geliefde, zelf als je jou jij zit zelf in een pot met olijfolie en gaat eruit. Zolang dat jij God niet vreest. Jullie weten hier, ik sta hier, ik predik over het vrezen van God. Mijn man is hier. Mijn kinderen zijn aanwezig. Ceux qui n'ont joué filtre, en fait, n'ont joué au cosa. Als ik een filter zou spelen, ik ben aan het liegen. Wij moeten eerst in Jeruzalem zijn. Thuis. Terwijl ik nu aan het prediken ben, mijn dochter, ze kijkt naar mama. Ah, waar is mama nu aan het prediken? Ah, papa, thuis spreekt ze anders papa aan. Thuis is zij heel onbeleefd met papa. En toen komt mensen hier beliegen. Mijn man waar het zich staat. Hij zal me niet zien. Want dan ben ik aan het liegen. Het is niet dat ik ergens ben gegaan waar dat ze niet zijn en aan het liegen ben. Ze zitten hier. Het is een onderwerp dat ik samen met mijn kinderen zit elke dag. Het vrezen van de Heer. We zijn nog altijd in Psalm 111. Bien aimé, je vais vous donner beaucoup de versets. Mijn geliefde, ik kan u
jullie heel veel versen geven. Pour ça, on a vraiment te comprendre dans le sujet. Maar mijn wil is dat we dit onderwerp begrijpen. Parce que c'est la base. Want het is het basis. C'est la base. Het is het basis. Il y avait une sœur, Azaki Mosia Libana. Er was een zuster, ze was getrouwd. À côté de Libana, zij is getrouwd, maar ze kon niet baren. Azolukabana. Zij zocht kinderen. Azolukabana. Zij zocht kinderen. Azobotali. Maar ze kon niet baren. Elle est venue me voir. En zij is mij komen zien. Maman Vivine. Ze zei, mama Vivine. Quel est le problème dans ma Kijk naar het probleem dat ik heb. En ik zei, kom in mijn huis. Laten wij ons weg zetten in mijn huis. Zij is naar mij toegekomen. Ik maak de kinderen klaar te slapen. En wij s'nachts zijn we aan het bidden. En s'nachts zijn we dan aan het bidden. God toont u zelf. En als het morgens en de zuster komt mij vragen. Mama, u heeft God jou niets getoond. En ik zeg, getoond. Moet hij mij iets tonen? Nee, ik heb niets gezien. Maar waarom bidden wij zo? God toont zichzelf. En ik zei, laten we ons bidden. En we blijven maar bidden. Ik zie we bidden. God moet zich toch tonen. In ons gesprekken. We praten. Ik ben te weten gekomen in ons gesprekken. Deze mama zei. Ik had een man voordat ik trouwde. En die man. Ik hield niet van hem. Maar die had heel veel geld. Maar zijn geld hield mij tegen om de relatie uit te maken. Maar ik had veel spijt, want ik haalde zwangerschappen weg zonder dat hij het wist. Ik haalde het weg. Ik wilde gewoon van zijn geld profiteren. Maar zijn zwangerschap wou ik niet dragen. Wauw. Vandaag God heeft mij gezegend met een huwelijk. Maar ik kan niet baren. Ik begreep. Ik heb snel begrepen. De onderwerp van vandaag. Vous voyez Elandier. Elandier. Ça la suit. Het heeft haar gevolgd. Het heeft haar geketend. Zonder de vrees van God. Tellement qu'elle n'avait pas associé. En fait, c'est une dame qui priait déjà avant. Elle priait beaucoup. Het was eigenlijk een vrouw die vroeger al bad. Zij bad heel veel. Zelfs toen hij samen was met die andere man, was een vrouw die bad. Maar het probleem, elle n'associait pas la crainte. Zij zette het vrees van God niet daarbij. Il y avait que la prière. Er was enkel het gebed. Waar had deze zuster bad? Als je bleef staan, je zou zeggen, ik kan niet bidden. Je wilt bidden zoals haar. Maar waarom toont God zichzelf niet in deze vrouw? J'ai compris, le problème c'est que quoi? Ik begreep wat het probleem was. Bien-aimé, s'il vous plaît. Mijn geliefde, dat we niet enkel luisteren. Papa John a lequé à thé. Onze broeder John kwam hier. Mama Isaac a lequé à thé. Mama Isaac kwam hier, ze heeft gepredikt. Pasteur Augustin lequé à zoté. Pasteur Augustin is langs geweest. Papa Gibon a lequé à zoté. En de ander heeft ze ook gepredikt. De dienaars van God prediken. Mijn geliefde. Je kan al deze prediken samen nemen. Je kan het mediteren. Je kan zelfs in gebed gaan. Zodat die prediken zich uitkomen in je leven. Maar laat mij je zeggen. Als je niet een vrees van God en het gebed samenbrengt. Van de Heer. Alles wat je zal doen. Zal zero zijn. Nul zijn. Alles wat je zal doen zal niks zijn. Nous allons prendre le livre de Job. We zullen het boek van Job nemen. Job 2, 1 à 10. Job 2, van 1 tot 10. Job 2, 1 à 10. Job chapitre 2, 1 à 10. Or le Fils de Dieu vit un jour se présenter devant l'Éternel, et Satan vint aussi au milieu d'eux se présenter devant l'Éternel. L'Éternel dit à Satan, d'où viens-tu? Et Satan répondit à l'Éternel de parcourir la terre et de m'y promener. L'Éternel dit à Satan,
as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre, c'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à les perdre sans motif. Et Satan répondit à l'Éternel, peau pour peau, tout ce que possède un homme, il les donne pour sa vie. Mais étant ta main touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. L'Éternel dit à Satan, voici, je te livre seulement, épargne sa vie. Et Satan se retira devant la face de l'Éternel, puis il frappa Job d'un ulcère malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un tesson pour se gratter et s'assit sur la cendre. Sa femme lui dit, tu demeures ferme dans ton intégrité, maudit Dieu et meurs. Mais Job lui répondit, tu parles comme une femme insensée. Quoi nous recevons de Dieu le bien et nous ne recevions pas aussi le mal? En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Amen. Papa, vous pouvez répondre 3. Zou je alsjeblieft 3 kunnen terugnemen? Le verset 3. Verset 3. L'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à le perdre sans motif. Amen. Amen. Merci, papa. Ce qui m'a impressionné ou attiré mon attention, c'est... As-tu remarqué... On peut tout lire, hein? Nanda, pour qu'on a gagné temps. Je kan alles thuis verder lezen. As-tu remarqué mon serviteur Job? Zag jij mijn dienaar Job? Pour moi, on a parlé de quoi? Ensemble, à témoigner. Ik kan zeggen, God is aan het getuigen. À témoigner Job. Hij getuigt over Job. Ik voelde een plezier daar, als was ik het maar. As-tu remarqué ma God getuigt zo over jou, want heb je mijn dienaar Job gezien? De fierheid die ik zou hebben op dat moment. Zoals wij hier nu zitten, ieder van ons, kan God zo over jou getuigen. Het deed me pijn. Ik ging naar een kapsalon. Ik wacht dat ik word. En ze beginnen te spreken. Een ander zegt, je kan hier naar buiten gaan, ik zie een zwerver. Ik kan die zwerver geld geven. En een persoon die naar de kerk gaat, ik ben beter dan die. Het heeft mij heel veel pijn gedaan. Want het gedrag van de christen, dit is in de kapsalon. Ze zeggen, want de christenen halen de plezier weg of de wil om te kunnen bidden. Je kijkt naar het gedrag van een christen en een ongelovige. Je ziet precies dat de ongelovige is een christen geworden. Er is geen verschil. En de Bijbel zegt, zodat de wereld, zodat de ongelovigen, dat ze weten dat jullie van mij hielden, dat ze weten dat jullie van mij zijn, dat ze weten dat jullie doen de werken volgens mijn woord. Jullie moeten onderling overeenkomen. Jullie moeten van elkaar houden. Degene die zal overeenkomen en houden van zijn liefde is een kind van God. Maar wij nu christenen, onder ons christenen, hebben wij echt liefde? Is er echt liefde tussen ons? Je ziet iemand die zijn aan het debatteren. En je zegt van laat me gewoon luisteren.
Je wil iets zeggen, maar je hoort daar een ander argument. Je zegt van nee, ik blijf stil. Anders wordt het een debat. Ik hou niet van debatteren in de dingen van God. Maar als God hen heeft hij is eigenlijk het woord aan het bevestigen. Ik zal luisteren. Est-ce qu'entre nous les chrétiens, tussen ons christenen is er liefde? Parce que muto asana bolingo ya solo. Want iemand die echte liefde heeft, muto penza lingaka ya solo. Iemand die echt houdt, oye penza ayuka na kana de kona chrétien, is diegene die echt in samenhoring is met zijn christelijke pagano of een ongelovige, zodat een ongelovige een voorbeeld kan volgen. C'est que het is soki nazo linga de konanga, als ik van mijn geliefde hou, to nazo yokana na ye, of ik ben in overeenkomst met hem, c'est-à-dire het wil zeggen dat nazo associer prière, het betekent ik neem het gebed en het vrezen van God samen. Maar je zal zien iemand die heel veel biedt om het goede te doen met zijn eigen ik moet weten wat zijn ziel is, zijn zielstand is. Ik moet het weten. Je stelt jezelf een vraag, moet ik het doen, moet ik het doen? De christenen van vandaag. Même à l'église. Zelfs in de kerk. Même à l'église. Zelfs in de kerk. Mais l'église, c'est comme l'hôpital. De kerk is zoals een ziekenhuis. Ik ken 2 of 3 mensen. Je weet, mama, we gaan niet meer naar de kerk, maar we bidden thuis. Ik probeer hen te overtuigen. Maar jij vraagt ons om naar de kerk te komen. Maar wij, het zijn de zusters van de kerk dat wij echt beu zijn. Slecht te spreken. De zusters van de kerk. Slecht spreken. Leg het me even uit. Mama, weet ik maar, als ik hier ben, ik ben gewoon een ongelovige. Ik heb mijn tatoeages. En nu kom ik naar de kerk. Ik ken God niet. En de wereld gaat zeggen, zie, ik kom bidden. Ik kom binnen in de kerk. De zusters hebben zelfs niet gesproken, maar alleen hoe dat ze naar me keken. En het was precies dat ik daar wou wegkwijnen. Ik zeg van, laat mij gewoon terug gaan naar waar ik kom. Wij verstaan elkaar. En andere zussen volgen met mijn zuster. Wij hier niet zo. We zien wij hier niet zo. Laat hier, pak hier deze kleed aan. Volgende keer, ineens op dat moment, sans sagesse. Ik zou zeggen zonder wijsheid. En de Bijbel zegt ons, iemand die zonder wijsheid zal acteren als iemand die het niet begrijpt. Mijn geliefde, de dienaars van God hier zitten. Het is heel moeilijk om een ziel te winnen. Jij die al God kent. Jij die het woord van God kent. Jij hebt God aanvaard. Je zit in de kerk. Als een ongelovige doet de deur open en komt binnen. Aanvaard hem zoals hij is aangekomen. Want de Bijbel zegt, kom zoals je bent. Als ze komen zoals ze zijn, met heel rustheid, met wijsheid, zo zullen jullie die ziel overwinnen. Want het ding is dat hij komt en niet gewoon sterft. Maar hoe maakt dat wij christenen, papa die zal momenten van gebed zetten? En wij zijn degene die maakt dat degenen die komen niet willen komen. We hebben aan het bidden dat zielen worden gezonden. Dat zielen naar hier toe komen. Ze kunnen vandaag komen en hier volmaken. Maar hoe zal jij jezelf gedragen tegenover hen?
Parce que baza sensible nan. Want ze zijn nog heel gevoelig. Baza sensible. Ze zijn nog heel gevoelig. Bayebi tant bazokota, moto awuti na mokili aye tant bazokota na église. Iemand die uit de wereld komt, als hij in de kerk komt, die weet. Ayebi ke nenge Die weet nazokota. zoals ik nu hier binnenkom. Dit is het huis van God. Esengeli na ngai. Het moet hoe ik moet. Ik weet dat met de tatoeage het slecht is, maar laat mij eerst binnen gaan. Maar jij die hem ontvangt in de kerk, we moeten heel voorzichtig zijn. Want mijn geliefde, als deze ziel weggaat, na probleem na yo na mutu na ye alors bien ya kosambela Jésus tegenover jou, die zegt je komt niet meer bidden. Makala ya moto eza na mutu na yo. Het vuur van God is op jou. Pasteur ayebi te. De pastoor weet het niet. Linga na oyo pesi okateli epona ti mabe. Pasteur ayebi te. Jij gezegd hebt omdat het slecht is. Le pasteur est en train de faire son travail. De pastoor is zijn werk aan het doen. Nous sommes là pour l'aider. Wij zijn hier om hem te helpen. Ata usapiron etambola. Zodat hij het poot kan leiden dat het vooruit kan gaan. Sikoyo ye ayebi te ke yo pesi linga na ndeko na so. Hij weet niet dat jij een bepaald woord hebt gezegd. Mais au fond de toi, maar diep in jou, ta conscience te reproche. Conscience na yo. Jij weet zelf. Izola na yo. Het zegt jou. Ndeko na so esuté. Oh, waarom komt deze broeder niet? Jij hebt hem slecht gesproken. Jij zegt van nee. Mon frère, ma soeur. Mijn geliefde. Als je daarin zit, zoek die persoon op. En bid zodat hij terugkomt. Als hij al bidt, maak dat het goed maakt met die persoon. Tu pries. Want als je bidt, sans la crainte. Zonder het vrees. Je hebt het vrees van God niet meegenomen met het gebed. We nemen Job. Als we kijken naar Job, hij was aan het lijden. Entourage na ye. Heel zijn omgeving. Bien aimé, c'est pas facile. Het is niet makkelijk. Je hebt een ongeneeslijke ziekte. Je hebt een probleem die jou vasthoudt. De kinderen zijn daar ook. Je gezondheid is niet goed. En je zegt, mijn God zal doen. God, ik vrees jou. Ik ben een man die vol vertrouwen zit. Ik ben een man vol vertrouwen. Maar rondom jou, mensen die rondom jou zijn, die zeggen tegen jou, maar die God die jij zo, zie jij niet hoe dat jij bent aan het lijden? Vervloek hem gewoon. Misschien is het uw geval, mijn geliefde. Ze zeggen van, waar is die God? Jij bidt. De dienaars van God zijn gekomen. Maar toon dat. Mais aujourd'hui, bien aimé, je suis venu te rappeler, associer la prière et la crainte de l'Éternel. Ceux qui jouent à côté, qui doutent. Als Job twijfels had. Ceux qui doutent als hij twijfels had. Misschien zal God niets doen. Weet je niet iemand anders waar ik naartoe kan gaan? Laten we gaan kijken. De pastoor zal het niet weten. Ja. Hij zal misschien gaan. Om een genezing te vinden van zijn ziekte. Maar hij is vol trouw. Hij is trouw gebleven. De Bijbel zegt. Bien aimé, na correlaté vite. Mijn geliefde, ik zal je snel relateren. Ngai nazalaki na clé pour la porte ya mariage na ngai. Ik had de sleutel om de deur te openen voor mijn huwelijk. J'ai passé des moments difficiles. Ik ging door heel moeilijke periodes. Très difficiles. Heel moeilijk. Maar dès que j'avais une famille. Ik had een familie. Ezaki vallée na ngai ya bakana lekaki. Het was een vallei van plaats dat je moest doorgaan, dat God mij had geleid. Pendant que j'ai passé ces moments difficiles. Terwijl ik door deze moeilijke momenten ging. Il y a eu des propositions. Er waren ook andere voorstellen. Ya misala ya butu. Van s'nachts te kunnen werken. Moi qui craignais Dieu. Ik die God. Au Banda Congo. Congo. Na joué avion. Ik neem het vliegtuig. Na komi awa. Ik kom hier. Na komi ko vivre en fer. En ik begin hier de hel te nemen. Bomba deodorant zate. Ik heb geen geld voor deodorant. Bomba parfum zate. Ik heb geen geld voor parfum. Chez nous nazalaki bien. In mijn huis was ik goed. Ma maman prenait soin de moi. Mijn moeder nam zorg voor mij. Mon père pareil. Mijn vader ook. Mais na potongo na sengi ba. Maar ik zeg maar hier, ik vroeg aan mijn familie. Bozo bisanga. Breng mij terug, neem mij terug. Pendant que je souffrais, terwijl ik aan het lijden was, God maakt dat ik mijn man tegenkwam. L'homme de Dieu. Pour moi, j'ai pensé que c'était la fin. Ik dacht voor mij, het was het einde. God heeft mij gezien. Oh, c'était que le début. Maar het was enkel het begin. Het huwelijk was nog niet genomen
de man was gekomen. Mon mari à mon ami. De man was gevonden. Tellement qu'il me faisait du bien. Omdat hij zo goed met mij was. Pour n'angana bio. Voor mij was het, oh, het is gedaan, ik heb hem. Zamba zota na mabina le silité. Maar God kijkt naar mij en hij zegt, nee, het is nog niet gedaan. Laat deze twee dingen en laat het die twee. Prière, het gebed en het vrees van God. Bien aimé, mijn geliefde, nous avons fixé la date du mariage. Wij hadden een datum voor ons huwelijk. Un jour comme ça, en op een dag, mon chéri est venu me dire, mijn man kwam mij zeggen, chéri, tu sais, schat, weet je, ik zie de datum hebben gezet, we moeten het een beetje verlengen. Comme par hasard, en toevallig hadden wij het huwelijk aan het en het geld werd heel moeilijk. Mensen kennen de datum. Non, c'est non. Ik zeg nee. Non, papa. Nee. Et qu'est-ce que j'ai fait sans qu'il le sache? En wat heb ik gedaan zonder dat hij het wist? Je suis allée dans ma chambre. Ik ging naar mijn kamer. J'ai dit, Seigneur, en ik zei, Heer, souviens-toi de moi. herinner je over mij. Je n'ai pas vécu. Ik heb niet geleefd. Nasali mobulute. Ik heb niet vreesde jou. Ik wil niet naar een huwelijk gaan waar ik terug zal moeten gaan. Si cela est ta volonté, als dit uw wil is, dat die datum niet verandert. Als die datum verandert, ik zal het los laten. Pendant que je suis en train de prier, mijn geliefde, terwijl ik bid, maar het antwoord, ik heb het zelf in handen. Ik zei oké. J'ai dit à mon chéri ok. Ik zeg tegen mijn schat oké. Je suis allé à l'église un certain dimanche. Ik ben een zondag naar de kerk gegaan. Et avant d'y aller, il y a mon frère qui m'appelle. En voordat ik ging, mijn broeder belt me. Pour me dire, om me te zeggen, Vivine, s'il te plaît, prends ces $100. C'est pas Vivine. Hij zegt, neem $100. Prends ces $100. Neem deze $100. Après le culte, na de dienst, tu vas aller chez notre grand frère. Je gaat naar ons andere broer. Pour lui remettre les $100. Om hem die €100 te geven. Mon chéri n'avait pas d'argent, c'est-à-dire je n'avais pas l'argent de poche. Je n'avais que les $100. Ik had geen geld. Hij had ook geen geld, dus ik had alleen die €100. Dan komt une église. Ik kom de kerk binnen. Culte, na souka culte. Dienst en op het eind van de dienst. Il y a mon père spirituel qui prend le micro. En de spirituele vader neemt de microfoon. J'ai un communiqué spécial. En hij zegt, ik heb een speciale mededeling. Bien aimé, mijn geliefde, l'église était pleine. De kerk was vol met mensen. J'étais là. En ik stond daar. Bien aimé, vous mijn savez, geliefde, jullie weten. En ce moment même, il y a un pasteur qui est dehors avec son église. Er is een pastoor op dit moment die buiten is met zijn kerk. Et ils ont à $100. En we missen maar $100. Le langage de Dieu est bizarre. De taal van God is heel bizar. Comment se fait-il que vous m'appelez $100? En waarom alleen de dag dat ze mij $100 hebben gegeven? Geld van iemand anders. Je weet, het is geld van iemand anders. Et le pasteur dit, le pasteur avec son église au Congo. En de pasteur zegt, de pasteur in Congo met zijn kerk. Il n'a besoin que de $100. Hij heeft enkel $100 nodig. Et mijn hart. Bien aimé, je n'ai pas compris. Mijn geliefde, ik heb niet Bien aimé, associer la prière et la crainte de Dieu. Je moet het gebed en het vrees van God samenzetten. Je n'ai pas compris, j'ai eu une force. Ik begreep, ik heb een kracht. Avant la fin, j'ai besoin d'une seule personne. En ik heb maar één. Il n'a pas fini son. J'étais déjà gezegd en ik stond al recht. Met het geld van iemand anders om het zweten. Het geld van iemand anders. Mon chéri n'avait pas d'argent. Même utiliser la vie pour quand il viendra à la fin du culte. Je vais vite changer et vous remettre les $100. Ja. Et je vois derrière moi, beaucoup de gens sont levés pour remettre les $100. Om die $100 te geven. Des choses bizarres, il y a mon pasteur qui dit, je demande à tout le monde de s'asseoir. Seulement Wivine qui était debout. Wivine avance avec, tu as les $100, j'ai dit oui. Je viens, je donne. Ik kom en ik geef. En ik ging terug en zeg, oh God. Papa a prié, ok. Et je vois vers la fin du culte, van de dienst. Mon fiancé venait souvent vers la fin. Hij kwam meestal tegen het einde. Je regarde comme ça, je vois, il me fait comme ça. Ik kijk en hij doet zo en zegt van, kom. Qu'est-ce qui se passe? Ok. Ik zeg, wat gebeurt er? Ik kom. Viens dehors, j'ai Hij zegt, kom buiten, ik moet jou spreken. Je viens, il me dit. En ik kom en zegt, tu sais, il y a quelque chose qui vient de se passer. Hij zegt, er is iets hier gebeurd. Non, là. Il y a une dame. Er is een vrouw qui m'a appelé pour un chantier. Die mij geroepen heeft voor een werk. Chose bizarre. En heel raar. Bah, remettez dans le mbongo ya mettre côté. Ze hebben nog het geld gegeven voor het werk. Bato basalisa musala boyebi kezala ba. Il faut nano sa musala. Het eerste is, je moet eerst werken. Bien nano bape sur 15%. Of ze geven jou eerst 15%.
Je doe het werk. En ze geven nog eens 15 totdat het gedaan is. Chose bizarre, il me Maar dit, wat raar is, hij zegt me, maman, on a bien zij zegt tegen mij werk. Ik heb nog niets gedaan. Donc j'ai comparé le temps. En ik neem de tijd. Na maman ma campagne zo dans l'église. En het moment dat deze dingen gebeuren in de kerk. Et non moi zo linge fuma mawana. Et c'est ça que het vroeg echt aan mij. Il a dit en ce moment j'ai en hij zegt op dit moment. Ik zal niet zeggen wat. Het was veel. Donc ma remettre les bons chantier nions. Zij hebben me alles geld gegeven voor. Ils n'avaient pas tenu comment le marteau pour ça. Hij had zelfs geen hamer vast om te beginnen. Bien aimé. Mijn geliefde. Mbongwana. Dat geld. On a payé la salle. We hebben alles betaald. Tokeline de miel. We zijn zelf naar de Sasimbongo tozongi. We hebben al het geld opgedacht. Dieu est bon. Mes enfants dans la salle, s'il vous plaît, les jeunes filles, vous qui n'êtes pas encore mariés, faites comme moi. Moi, j'ai prié déjà pour mon homme avant qu'il n'ait pas ik bad al voor mijn man voordat ik ik wist niet wie mij ging huwen. Tellement que j'étais une fille stricte. Ik was een heel strikte meisje. J'ai grandi dans une famille stricte. Ik werd opgevoed in een strikte familie. Et je priais Seigneur. En ik bad, ik zei Heer, Seigneur, kijk hoe dat ik me aan jou snapte. Je ne connaissais pas. Ik zeg maar wat dat hij is. Bien aimé, tu peux dire que na pesa o bolenge nanga. Eza ko pesa bolenge non. God zal u niet zeggen omdat je jeugd hebt gegeven. Okoki ko pesa nzambe bolenge mingi basala ke erreur. Veel doen deze van God, ik heb jou mijn jeugd gegeven. Yo moni ke lokolo pesa nzambe bolenge oza autorisé o sala ba masumu. Want je denkt van ik heb God mijn jeugd gegeven, je kan andere zonden doen. Ozobatela bolenge na yo. Jij bent uw jeugd aan het beschermen. Ozotambola na obanga nzambe. En je stapt in de vrees van God. En gevolgd met het gebed. gebed. Ensemble. En ze zijn samen. Oui, tu peux me poser la question, mais je kan me de vraag stellen, maar wie? Comment le païen, maar hoe kunnen ongelovigen, qui ne sont pas, die niet bekeerd zijn, maar hoe worden zij gezegend? Ze komen niet naar de kerk, ze doen slechte dingen, maar die worden elke dag gezegend, meer dan ons. Là, pour ne pas prendre beaucoup de temps. Maar daarom niet te veel tijd te nemen. Ik zou zeggen, lees Johannes 3:16. Quand j'ai médité Jean 3:16, je me suis dit, Nathan a un verset ou quoi? Ik zeg maar, ik lees deze vers als een opsomming. Mais là, oui, tu attention à moi. Maar iets trok mijn aandacht. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Want God hield zoveel van de wereld. Afin que quiconque croit ne périsse point. Zodat ieder wie gelooft niet sterft. Afin que quiconque croit, zodat ieder die gelooft, ne périsse point, niet sterft. Afin que oyo soit dans la condima, al diegene die gelooft, zal niet sterven. Alors je suis, c'est que oyo dans la condima te, dat betekent degene die niet gelooft, zal sterven. Donc oyo ndimeli Yesu te, degene die Jezus niet gelooft, oyo yambi Yesu lokola nkolo pe mokonzi te, degene die Jezus niet heeft ontvangen als Heer, maakt niet uit wat zijn daden zijn, het is zero. Bien aimé, à quoi bon? Waarom vandaag? Je wordt wakker. Je hebt je klaargemaakt. Je hebt parfumé. Je hebt parfum opgezet. Je hebt je kinderen gepakt, je bent naar de kerk gekomen. En op het einde, je ontvangt niets. Ik ben zelf beginnen na te denken. Er zijn bepaalde dingen dat je vermijdt. Et c'est pour cela que je suis toujours sensible. Daarom ben ik heel gevoelig. Ik hou niet van mensen. Want wij christenen, we letten daar niet op. Zeker in de kerk. We moeten de zielen beschermen. Degenen die in de kerk zullen binnenkomen. We moeten hen liefde tonen. Parce que à travers bolingo, oh biso to relaxa bango. Maar door de liefde die wij zullen tonen. Et kopesa bango elengi wana ya kofanda ba. Het zal hun die plezier geven om te kunnen blijven. En tout cas, on a trouvé bolingo moko na église. Ik heb liefde gevonden in de kerk. Et ça quoi tozo na Kinshasa belle sur na biso. Het is zoals wij in Kinshasa waren met mijn schoonzus. Akene na église moko. Ze ging naar een kerk. Ayo zo malobi. Ze kwam terug en zegt, ik wil blijven. Na kene église wana suka kitu ba biso ba fanta. Ik ga naar die kerk waar ze op eind van de kerk Fanta geven. Ze geven Fanta's en cola. Maar jullie blijven hier zitten. We doen, ja, volgende zondag we gaan allemaal naar daar.
dimanche va nous plein. We zien zondag veel mensen vrij zwaar aan het prediken. Op het einde van de dienst, we zien geen Fanta. Je ziet daar. Die bracht het. Maar geen iemand anders als iemand is liefde op de ontvangst. Bien-aimés, s'il vous plaît, associons la prière et la crainte de l'Éternel. Laten we het bidden en het vrees van God samenzetten. Het is heel belangrijk. Et qu'on peut confondre la vie. Parce que nous kan deuren openen. Oyebite soki ozali yom tosimi fongo la bénédiction moi na yo. Want je weet niet of jij degene bent die de sleutel vast hebt voor de zegen van je kind. Et c'est là papa na ya molimo. Want het moest mijn spirituele vader encadrer moest mij begeleiden. Bien aimé, quand je vous dis m'encadrer, maar als ik zeg mij begeleiden, papa na ya molimo, mijn spirituele vader, na moi si na ye, met zijn vrouw, ils ont pris soin de moi. Zij hebben zorg gedragen. Moralement, moreel, spirituellement, physiquement. En fysiek. C'est une longue histoire. Het is een heel lange verhaal. Longue histoire. Een heel lange verhaal. Ils m'ont montré l'amour. Zij hebben mij liefde getoond. Non, mais le bien, mais et que ce en ik stel me de vraag, deze kerk houdt zoveel van mij. Het is niet een mooie huis. Ni éclat, ni beauté. Het heeft geen schijn of glitter. Mukanda pété. Geen papieren. Moussala pété. En geen werk. C'est parce que ça va mon lingo. Maar ze tonen mij liefde. Jusqu'au point, tot op het punt, je vais organiser un concert. Ze hadden een concert, ik had een concert voorbereid. Il fallait dupliquer les CD. En we moesten die CD's vermenigvuldigen. La personne, oh, il fallait payer ça un bon, il faut épeler. De persoon die mij het geld moest geven, veel geld, il ne voulait plus. Alors guider. Wou het niet meer geven. T'as comme qui perdu. Ik was helemaal Je verloren. faisais que pleurer. En ik begon maar te huilen. Et prier. En bidden. Mais le monde a mis pas qui. Maar zoals ik mezelf ken. Je rappelais toujours le Seigneur. Ik zei altijd aan de Heer. Souviens-toi de moi. God herinner u mij. Seigneur, souviens-toi de moi. God herinner u mij. Et je vois l'appel de mon pasteur. En ik zie het telefoon van mijn pastoor. Oui, vite, ça va? J'ai dit. Wie gaat het? Ik zeg oui, ça va. Ik zeg ja, het gaat. Ik zeg, ik hoor uw stem niet goed. En ik begon te huilen. Il n'a même pas voulu savoir problème des akini. Hij wou niet weten wat het probleem was. Yaka, viens. Hij zei, je veux te voir. Kom, ik wil jou zien. Je viens, tu sais, je weet, hij roept mij. Ik zeg, ik heb zo'n probleem. Il faut la foutre à payer. En ik moet dit betalen. Le 5 mai, je dois offrir un concert. En de 5 mei moet ik een concert geven. Mais je dois avoir ces montants. Maar ik moet dit betalen. Sans ces montants, en zonder deze moyen dat een concert, kan ik geen concert doen. Pasteur a vendu combien de temps? En de pasteur begon mee na te denken. Jusqu'à ce que sa femme, totdat zijn vrouw, alors dit, oui, au concert au nom de Jésus. Je zal deze concert spelen in de naam van Jezus. Et elle m'a dit, viens. Daar niet en zij kom. We gaan naar haar kamer. Abimisi coffret. Ze pakte een koffer. Wow. Abimisi coffret à bijou. Ze nam haar koffer van juwelen. Wana wivi nazalete o musala o azora ba million. En het is niet dat ik werkte of miljoenen had. Ik was gewoon een simpele persoon. Maman besinga yi coffret. Ze pakte haar koffer. Abi, je te donne ça, ba bijou à 4 billes. En heel veel juwelen daarin. Pour la première fois, elle m'a mon piété. Het is de eerste keer dat ik wist dat je dat kon. Elle m'a dit, demain moi je serai au travail. Ze zegt, morgen zal ik op werk zijn. Va donner là-bas. Ze pakt deze Ze zouden ze zullen geld geven meer dan wat je doet. En doe wat je moet doen. Wow. Bien aimé, est-ce que on est aussi en la Bible pour dire à Boli? Toon dit dat zij haar Bijbel moet openen om liefde te tonen. Wow. Nazakasyo na vandi. Ik ben als ik zit en ik kijk. En mijn man weet het. Papa yakozwa. Papa nee, kom hier. Parce que na ba moment wana maintenant. Want in die momenten. Na ba moment wana. In die momenten. Maman zaki suna posa fungo la Bible te pep sanga. Zij moest de Bijbel niet openen om met te zeggen. Aimons-nous les uns les autres. Haven elkaar. Asalika act. Zij heeft gewoon een daad gelegd. Act na ya sana. De daad die zij legde. Ngape na kopia. Ik heb het overgenomen. En het is zo dat ik en mijn man de stap gaan. Er is niets anders wat we graag doen dan het goede tegen de anderen. Soms we hebben het niet, soms we hebben het niet.
Mais we weten hoe dat het doet als iemand niks heeft en die komt naar jou toe met te vragen. Je predikt liefde. Maar waar hij naartoe gaat, hij zal aan jou denken. Je crois que je suis arrivé à la fin, bien aimé. Ik denk dat ik op het einde ben geraakt. Alsjeblieft. Misschien duurt uw ding dan. Bekijk uzelf. Ik ben die duurt ook lang. Bekijk mezelf. We moeten God vrezen en veel bidden. En deze twee moeten samen staan. Amen. Que Dieu vous bénisse.